Kipke ben ik geboren. Een stoelkipke zo wie gekleed. Ik hoop hier met onze receptie. Mag ik voor u aankondigen onze vriend uit het Gelense. De krankenleraar met in het midden Vos en Streker, Ronald. Een prinses Anne de Eerste en jeugdprinses Dien de Eerste. Ze komen op met eigen muziek. Dat is 3 minuten. Nou, ik ben er weer van blij dat ik überhaupt een microfoon heb gekregen. Dat ben ik wel heel erg blij om. En ik had nog een kort houden, want ja, excuses dat ze gaat later, althans, ik ga het later horen. Maar dat had te maken met een activiteitje in Glenborg. Ja, inderdaad, 3 minuten, dus ik ga nog snel van de start. Ja, wat moet ik over u vertellen? We zien elkaar zo vaak dat tegengekomen ben, en iedere keer uniek. Gehoorgebieden, Bergenazen. En dat bedenk ik altijd soms niks van hoe moet we er vooruit. En als ik dat leuk zin, dan werd ze altijd wel het de vinger dus niet kan zeggen. Nou, hier was aanleiding dat ik dat ga ik moest vertellen over Rutgers Bosjon. Even tot de klok kijken dit doen. We gaan feliciteren. Prins John de Eerste. Ja, toen vroeg me gisteren kaart. Maar dan was het prinses vanzelf. Dat kon ik niet doen. Tweemaal die decoreren met de medaille van de klokkenleer en de prinses Anne de Eerste. Wat goed. Oh, boven een half flikker nog. Hoe is het de ganse buurt? Nou ja, prinses Vreugd ook jubileum. Prinses even zo'n die wacht, en zo'n jubileum prins. Ook die komen natuurlijk die proberen met de medaille van de komende. Dat geeft dus een jeugdprins die is. Konkeleer, blijf goed! Wat goed. Nou, dat is zo'n gedaan. Ik zou zeggen, Koenke, een hele schone receptie, een hele schone vastelavond en het woord is een ding. Ja, bedankt dat je er waard hoor. En ik heb ook geen speak, ik heb ook maar heel weinig spreektijd vandaag. Dus ik mag terug, dat is zo druk. Uiteraard vind je het wel geweldig dat je erin zit. Wat was zo eigenlijk door? Nou, die prinses. Hu, op zijn gat. Ik nog op best zitten. Ik ken die geintjes. Nou ja. Maar dat ik het goed is. Hartstikke bedankt dat jullie hier op receptie zitten gekomen. Natuurlijk een geweldig seizoen, een geweldige optocht gedaan. Dat is ook helemaal chic. Die begreep heeft. Dat maakt als vereniging maakt je dat wel met. Maar hier niet. We zijn al weggeluid. We weten het ook wel uit dat zo even denken. Hartstikke bedankt en tot snel uiteraard.
Moet je lekker beginnen? Ja, man. Het zit dat van rechts naar links. Dan moet je pieren dus op de wijn zetten. Oh, die wordt gewend en dan tegen de rollen. Dat is China. Maak je de klumpjes zien komen. Dat is er niet Hey, dit is dat. Zoek ik je ben